Fitch is nog steeds valikant tegen de zogeheten conversiewet voor domeingrond. Dit zei Muriel Fernandes, voorzitter van Fitch, gisteren tijdens een gesprek tussen het nieuw Fitch-bestuur en DNA-voorzitter Marinus B. Fernandes wilde weten hoe het zit met het proces van de behandeling van de conceptwet collectieve rechten in heemse en tribale volken. B verzekerde dat er geen sprake zal zijn van grondconversie als er geen wettelijke erkenning is voor de grondrechten van inheemse en tribale volken. Visa-minister Brontosu Mohardjo ondersteunt het project van initiatiefnemer Henry MacDonald om menstruatiearmoede in Suriname aan te pakken. Veel vrouwen in Suriname hebben geen of weinig toegang tot producten waarmee zij hun menstruatie veilig en comfortabel kunnen doorkomen. De zogenoemde menstruatiearmoede. Somahardjo vindt het in deze tijd onacceptabel dat zoveel vrouwen moeten kiezen tussen een bord eten of menstruatieproducten. Een idee is dat bij alle scholen de toegang tot deze noodzakelijke hygiëneproducten voor alle vrouwen gemakkelijker wordt gemaakt. En om de integrale aanpak van terrorismebestrijding, orde en veiligheid, criminaliteitsbestrijding en grensbewaking te bevorderen, heeft president Santokki gisteren het platform Beveiliging en Veiligheid Johan Adolf Pengel Luchthaven geïnstalleerd. Het platform is benoemd voor een tijdsduur van 12 maanden. Het staatshoofd heeft onder woorden gebracht dat het platform zal moeten dienen als een centraal besturingsmodel op basis van de gelijkwaardigheid en inzet van alle betrokken partijen.